Bon dia Muchanan. Mit nombata Evelien van Dort. Mita Hollandes. Komt daarbij. Ik hoop natuurlijk dat het goed gaat met jullie, dat jullie allemaal gezond zijn en ook jullie juf. En wat was ik graag bij jullie op school gekomen. Want schoolbezoeken, ja, dat vind ik gewoon ontzettend leuk als schrijfster. Ik ben eerder op Curaçao geweest. Sommigen van jullie kennen mij misschien van de boeken al. Er zijn ook boeken in het Papiamentu vertaald. En ja, ik vind het ontzettend jammer dat ik nu niet bij jullie kan zijn. Want de Simon Banleza, dat is natuurlijk de mooiste week van het jaar. Geweldig georganiseerd door de bibliotheek. Heel gezellig. Ik heb een aantal keren mee mogen doen. Natuurlijk met de andere schrijvers en de verhalenvertellers, zoals bijvoorbeeld Theo Ali. En ik ga dan samen met mijn man Henk van Dort, hij schrijft voor volwassenenboeken. Kom ik dan bij jullie op bezoek, met heel veel boeken natuurlijk. En ja, dan hebben we het feest van de opening van de Simon Banleza en natuurlijk de schoolbezoeken. En ik kan het niet laten om even een foto te laten zien achter mij. Dat was ook weer zo'n gezellige klas. En wat doen jullie het altijd goed met alle voorbereidingen. En wat is het fijn om bij jullie op bezoek te komen. En ik mag ook altijd hele mooie dingen bekijken. En hier laat ik even een tekening zien van een leerling die het supergoed had voorbereid. En ja, daar word ik natuurlijk heel blij van als schrijfster. Maar ja, nu is het allemaal anders. COVID-19. Jullie kunnen minder je vrienden zien. Reizen gaat ook niet lukken. Sommige mensen hebben geen werk meer. Dus dat is allemaal heel naar. Aan de andere kant, ja, sommige dingen kan je ook wel een klein beetje van de positieve zien. Zo probeer ik het dan soms. En in Nederland zien we in ieder geval dat het rustiger is op de weg. Dus minder verkeer. En dat is natuurlijk goed voor de natuur en voor het klimaat. En ja, misschien ook wel dat de mensen elkaar een beetje meer gaan helpen en om elkaar geven. En dat is natuurlijk ook heel fijn om dat te zien. Maar ja, ik ben dus gewoon thuis, niet bij jullie. En we maken nu een filmpje. Heel fijn trouwens, ik sta hier niet alleen. Want Lucas, de filmer, die is bij me. En die gaat er natuurlijk iets moois van maken. En daar ben ik ook weer heel blij mee. En zo kom ik een beetje bij jullie op school. En natuurlijk ga ik over boeken vertellen, want ik schrijf dus. Inmiddels 80 kinderboeken. Dat vind ik best wel veel. En eigenlijk is het vandaag een hele bijzondere dag. Want mijn allerlaatste boek, dus mijn 80ste, is net uitgekomen. Mijn uitgever heeft er dus een mooie poster van gemaakt. Dat zien jullie achter mij. En het boek ga ik natuurlijk even laten zien, want daar ben ik best wel trots op. Het heet Het Jaar Rond. En het is een dik boek. 320 bladzijden. Vind ik heel veel. Maar er staan heel veel plaatjes in. Het is dus helemaal met kleuren geïllustreerd. Door Danielle Schothorst. En je ziet al een beetje op de voorkant. Het gaat om 2 kinderen die van alles meemaken. Het is natuurlijk in Nederland speelt het zich af. Dat kan je ook wel zien aan de sneeuwpop. Maar toen ik het schreef was ik ook echt wel een beetje bij jullie in de buurt. Want de oma van de kinderen, die is in Curaçao opgegroeid. En daarom heet ze ook eilandoma. En ik laat even het hoofdstuk zien waar oma wat vertelt over vroeger. En daar zien jullie een cactus en een krokodil. Nou, die hebben we hier niet. En ook nog in een ander hoofdstuk vertelt oma over vroeger. En daar heeft ze een mooie jurk aan, daar is ze kind. En jullie zien het al, die witte jurk is niet zo wit meer. Daar vertelt ze ook over. En natuurlijk nog veel meer, want zoals ik al zei, het is weer een lekker dik boek geworden. Ja, ik ben er dus heel blij mee en ik hou dus van schrijven, maar ik hou ook heel erg van lezen. En daar gaat het nu even een beetje over. Ja, waarom lezen? Ja, ik vind het fijn om te lezen omdat ik dan van alles meemaak. En in de boeken, in de verhalen. En dat is eigenlijk ook wel voor jullie zo. En het is ook zo eigenlijk, hoe meer je leest, hoe beter je wordt. Het is net zoals met voetballen. Als je meer traint, dan scoor je beter. Dus als je bladzijden leest, en dat doen jullie natuurlijk ook met het leespaspoort van de bibliotheek. Hoe meer je leest, hoe beter je wordt. En dat is net zo met schrijven. Hoe meer je schrijft, hoe makkelijker het ook gaat. En hoe meer zin je er ook in hebt. Dus lekker veel lezen natuurlijk. Ik lees en schrijf niet de hele dag, maar ik ben ook nog kinderfysiotherapeut. En dat vind ik ook fijn om te doen, om met kinderen te werken. Dus kinderen komen bij mij met hoofdpijn of soms hebben ze ook pijn in hun arm of in hun schouder. En soms komt het ook wel eens door het schrijven, want dan houden ze bijvoorbeeld, ik heb hier die ballpoint zo vast en dan schrijven ze zo. Nou, dat schrijft niet echt zo fijn. Dus dan oefenen we om anders de pen vast te houden of om misschien
beter rechtop te zitten of anders, waardoor de pijn weer weggaat. Ik woon in een huis, dus samen met mijn Henk, mijn lieve man. En we wonen daar met z'n tweeën. We hebben 5 kinderen, maar die wonen in andere steden, bijvoorbeeld in Amsterdam en in Rotterdam. Ja, Simon Banleza 2020. Een hele fijne week. En ik kom dus op bezoek met dit filmpje. En het liefst was ik bij jullie in de klas geweest. Ik mis jullie ook echt verschrikkelijk. En ik hoop ook dat ik een beetje contact met jullie kan maken. Zo. Soms stel ik jullie ook een vraag. Dan hoor ik natuurlijk niet jullie antwoord. En dan wacht ik daar even op. En misschien hebben jullie wel het antwoord dan al in je hoofd. Of misschien zet juf of meester het filmpje even stil. Waardoor jullie even kunnen hebben van wat zou het antwoord zijn. En ik eindig het filmpje ook met een opdracht of verschillende opdrachtjes. Zodat jullie ook zelf nog lekker fijn aan de gang kunnen gaan. Maar dus eerst over schrijven. Ja, hoe doe je dat? Nou, toen ik zo oud was als jullie, toen wist ik nog niet dat ik schrijven zo verschrikkelijk leuk vond. Zodat ik boeken ging schrijven. Maar ik schreef al wel. En ik laat even het boek zien. Ik schreef in dit boek. Dat is een dagboek. Dus ik schreef niet elke dag, maar ik schreef wel best wel vaak in mijn dagboek. Ik schreef dat gewoon op. Even kijken wat ik hier schreef. Nou, gewoon over dingen die ik meegemaakt heb. En over mijn zusjes. En over dingen die ik fijn vond. En jullie zien ook dat ik hier een slotje op het dagboek heb. Ik deed het elke keer dicht. Ik had ook echt een sleuteltje. Want soms schreef ik ook wel geheime dingen op. Dus dingen die ik niet meteen wou vertellen. Bijvoorbeeld op wie ik verliefd was. Of nou ja, zoiets dan. Ik heb niet één zo'n boek geschreven, maar ik heb er wel 20 geschreven. Dus ik vond schrijven toen al heel leuk. En later, veel later, toen ik samen met Henk was en ook onze kinderen er al waren. Toen ben ik verhaaltjes op gaan schrijven die in mijn hoofd waren. En van die verhaaltjes ben ik boekjes gaan maken. En jullie zien hier mijn allereerste boekje. Dat gaat over een konijn. Ik heb dat konijntje ook zelf getekend. Ik heb het wel getypt al met de computer. Dus het zijn getypte letters, want ik schrijf niet echt heel netjes. En dit boekje is later een echt boek van gekomen. Dat zal ik ook even laten zien. Dus dit is het boek wat er in de winkel is verschenen. En hier staat dan ook nog steeds mijn naam. Ik ben de schrijfster. Maar er staat ook een andere naam. En die vrouw, Truus, heeft de tekeningen gemaakt. De tekeningen van het konijntje. Dus van de buitenkant, maar ook van de binnenkant. Dus toen had ik een echt boek. En toen vond ik eigenlijk schrijven zo fijn dat ik gewoon door ben gegaan met schrijven. En nu heb ik dus al die andere boeken ook geschreven. En daar ben ik nog steeds heel erg blij mee. Maar ja, schrijven. Wat heb je eigenlijk nodig om te schrijven? Ja, nou, natuurlijk heb je papier nodig en je hebt een pen nodig. Maar je hebt natuurlijk nog wel meer nodig. Dus wat zou je nog meer nodig hebben om te schrijven? Wat komt er in jouw gedachten op? Wat heb jij nodig om te schrijven? Je kan natuurlijk ook op de computer schrijven. Maar nu bedoel ik ook bijvoorbeeld creativiteit, dus fantasie, dingen verzinnen. Dingen gewoon in jezelf bedenken. Maar nog iets anders, en dat is ook geloven in jezelf. Want als je iets wil maken, dus van een leeg papiertje een verhaal maken, ja, dan moet je ook een beetje geloven in jezelf, dat het wat gaat worden. Dat je het gewoon gaat doen. En door in jezelf te geloven, ga je het ook gewoon doen. En je kan elkaar een beetje helpen door ook in elkaar te geloven. Dus als jouw papa of mama of jouw vriendje of jouw vriendin of juf of meester ook een beetje in jou gelooft, dan helpt dat. En het helpt ook als jij dus in een ander gelooft. Dus elkaar zeggen dat het goed gaat of gewoon elkaar eens horen waar iemand mee bezig is. En dat helpt heel erg. En zo ben ik ook geholpen door mijn kinderen, maar ook vooral door Henk, die nog steeds mijn verhalen leest. En ja, daar word ik echt heel blij van, dat is fijn. En nu is het wel een bijzondere week, Simon Banleza, want het thema is geschiedenis. Corso in Passado Rico. Curaçao heeft een rijk verleden, een heel rijk verleden. En ik dacht erover na en dacht, ja, geschiedenis eigenlijk overal. Kom ik weer met mijn pen. Dit is dus een ballpoint.
Wanneer is een ballpoint uitgevonden? Wat is de geschiedenis van een ballpoint? Ja, die heb je namelijk nodig om te schrijven. Nou, ongeveer 80 jaar geleden is de ballpoint uitgevonden. En daarvoor schreven ze bijvoorbeeld met een pen die je in een inkpotje doopt. Maar daarvoor schreven ze met een potlood, dus kinderen op school. Hoe oud zou een potlood zijn? Zou een potlood 100 jaar geleden uitgevonden zijn? Of misschien 200? Nou, een potlood is echt oud. Dat is al 500 jaar geleden uitgevonden. Dus eigenlijk alles wat je om je heen ziet, heeft een verleden. En je eigenlijk jezelf ook. Want jij bent ook, al een tijdje besta je. Dus hoe was het toen jij baby was? Of bijvoorbeeld kleuter was? Misschien kan je je nog iets herinneren. Of kan mama of papa wat vertellen. Of je oma. En misschien heb je foto's. En het grappige was, als ik aan vroeger denk, dan denk ik ook weer aan mijn dagboeken. Want daarin kan ik ook wel lezen hoe ik dingen vroeger vond. Of wat ik eigenlijk deed vroeger. Maar er zijn nog veel meer manieren om meer over vroeger te weten. Natuurlijk leer je op school van juf en meester over vroeger. Maar jullie hebben ook musea op Curaçao. Het Curaçao Musea. En natuurlijk het Tula Museum en het Natuurhistorisch Museum. En misschien gaan jullie daar ook heen. En hoe kan je nog meer dingen over vroeger te weten komen? Ik weet zeker dat jullie dingen met internet opzoeken. Bijvoorbeeld Wikipedia. Niet alles wat je daar opzoekt klopt, maar daar kan je natuurlijk heel veel opzoeken. En jullie weten misschien ook nog andere manieren om meer over vroeger te weten te komen. Ik ben benieuwd. Henk en ik zijn dus al vaker op Curaçao geweest. En wij zijn altijd heel blij als we bij jullie op bezoek mogen komen. Ja, er wonen gewoon zoveel lieve mensen op Curaçao. Dus wij gaan onze vrienden bezoeken. En we vinden het fijn om eens op school te komen. Heel gezellig ook met die klassen. En alle scholen zijn eigenlijk super mooi. En dan kunnen we lekker naar buiten even met de kinderen. En daar worden wij heel blij van. En als we op Curaçao aankomen, dan vinden we het ook altijd heel fijn om naar een bijzondere plek te gaan. En ja, dat is natuurlijk een oude plek. En een plek die jullie allemaal kennen. Rara, waar is die plek? Ik laat hem zien. Dat is gewoon de zee. Jullie hebben zo'n mooie zee om het eiland heen. En als ik nu naar deze zee kijk, dan zie ik al heel veel in de verte. En ik zie ook altijd in die wolken speciale dieren. Maar ja, ik ben ook kinderboekenschrijver, dus ik zie overal wel, misschien mijn fantasie, maar ik zie overal wel dieren of bijzondere dingen. Maar ik zie hier nu in ieder geval een draak door de lucht vliegen. Maar die zee is mooi en heel bijzonder. Eigenlijk elke moment van de dag. En dit is 's morgens vroeg. En in Nederland hebben wij een spreekwoord, misschien kennen jullie wel. De zee geeft en neemt. Nou, dat is vroeger door de vissers. Hè? Die krijgen van de zee vis, maar soms moet je ook wat aan de zee geven. Dus dan gaat bijvoorbeeld het schip, krijgt averij, het schip zinkt en dan neemt de zee. Dus de zee geeft en neemt. En zo kom ik bij de geschiedenis, want de zee heeft Curaçao heel veel gegeven, maar heeft ook genomen. En heel lang geleden zijn natuurlijk de eerste bewoners naar Curaçao gereisd met kanootjes, waarschijnlijk de Indianen. En later is Curaçao ingenomen, eerst door de Spanjaarden en later ook door de Nederlanders. Fort Amsterdam, jullie kennen het allemaal. En nu maak ik een stapje naar een van de boeken. Ik pak het boek er even bij. Het is een boek wat zich op Aruba afspeelt. Ik hoop niet dat jullie dat erg vinden. Dus het heet Actie op Aruba. En ik lees een stukje voor, wat ook eigenlijk net zo goed op jullie eiland kan zijn. En misschien ga ik de volgende keer wel over Curaçao schrijven hoor. Maar we zijn nu midden in het verhaal. Het verhaal gaat over Lucia en Robin. En ze zitten in de klas. En Lucia heeft een spreekbeurt gehouden over vroeger. En juf gaat nu iets zeggen. Dus ik lees voor, midden in het boek. Wie kent de Anansi-verhalen? Vroeg juf. Nou, jullie kennen de Anansi-verhalen nog veel beter dan ik. De verhalen van de spin, de verhalen die vroeger verteld werden door de slaaf onderling om de moed erin te houden. Wie kent de Anansi-verhalen? Vraagt juf.
En Robin kijkt verbaasd rond, want bijna alle kinderen steken hun vinger op. Of je ouders nou uit Venezuela komen, of uit Puerto Rico, of uit Curaçao, of Aruba of Bonaire. In heel veel gebieden was er slavenhandel. En in al deze gebieden vertelden de mensen elkaar over Anansi, vertelt juf. Maar dan maakt het toch eigenlijk niet uit welke nationaliteit je hebt, dus uit welk land je komt, vraagt Chino wijs. Dat klopt, antwoordt juf. Er is een verbinding tussen mensen door de cultuur. En ze wacht even. Maar de slaventijd wordt wel een pikzwarte tijd in de geschiedenis genoemd, vertelt juf. Wat was het allerergste, denken jullie? Geen eten, werken, voor niets, pijn, doodgaan. Een aantal kinderen geven antwoord. Juf draait zich om naar Lucia en kijkt haar vragend aan. Ze hadden niets meer voor zichzelf, zegt Lucia, alleen de Anansi-verhalen. Ja, zegt juf, je eigen cultuur en je eigen kracht, dat ben je zelf en dat mag nooit van je worden afgenomen. En de slaventijd geeft nog steeds heel veel pijn. We kunnen het ook zien als een oproep, want wij leven in een tijd dat we vrij zijn. En je bent vrij om aan je eigen toekomst te werken. Jullie kunnen later allemaal iets gaan doen waar je zelf blij van wordt en wat bij je hoort. En daarom is het belangrijk dat je naar school gaat en veel leert. En dan leer je ook meer over jezelf en wat je later graag wil en nu wil gaan doen. Dus in het verhaal maak ik een overgang van vroeger naar nu. Nu leven we in een tijd dat we eigenlijk vrij zijn om te leren, om naar school te gaan, om dingen te doen. En nu kom ik ook bij mijn eerste opdracht. Want jullie kunnen zelf ook schrijven, je hebt pen en je papier. En deze opdracht kan je denk ik in de klas doen, of misschien wordt het huiswerk. En de opdracht is, we gaan een verhaal schrijven over jezelf, wat je zelf graag wilt. En nu gebruik ik even de 5 W's waar je alle verhalen mee kan schrijven. De 5 W's ken je misschien. Die staan voor wie, over wie gaat het, waar is het, wanneer speelt het zich af, waarom en wat gaat er natuurlijk gebeuren. Nou, als je over jezelf schrijft, dan ben je zelf de hoofdpersoon. En waar speelt het zich af? Op Curaçao natuurlijk, want jullie wonen daar. En wanneer is het? Ik denk nu, als je nu dat gaat schrijven. Maar waar ga je graag over schrijven? Wat is voor jou belangrijk? Wat is jouw droom? Wat wil jij gaan doen of wat doe je al? Nou, dat is jouw eigen verhaal. En dat mag je dus helemaal zelf verzinnen. Het hoeft maar een kort verhaal te zijn hoor. Je kan gewoon 5 zinnen schrijven en dan heb je al een heel verhaaltje. Het mag natuurlijk ook langer zijn. En dat verhaal, misschien mag ik wel een paar verhalen meelezen en sturen jullie het naar mij op. En dan kan ik je altijd antwoord. En natuurlijk, als ik een verhaal schrijf, dan ga ik ook vaak denken, wat vind ik belangrijk? En laat ik even 2 boeken zien. Dit boek heet Jasper en Julia en de verborgen plek. En Jasper en Julia hebben een ideaal. Ze wonen midden in de stad en daar is geen boom en geen sprietje gras groeit daar. En ze gaan een tuin maken voor alle kinderen uit de buurt om daar te gaan spelen met elkaar. Maar ook een tuin waar groente verbouwd wordt, waar mensen verse groenten kunnen krijgen. En een tuin waar mensen even lekker kunnen gaan zitten en lekker kunnen uitrusten en met elkaar praten. En dat noemen wij een gemeenschapstuin, een hofje barrio. En ik weet dat jullie daar op Curaçao ook mee bezig zijn. Dat is fantastisch. Maar je kan ook een andere wens hebben hoor. Nog een ander boek over Sanne. Zij heeft de microfoon vast. Sanne wil graag zangeres worden. Nou, dat gaat niet vanzelf. Daar ga je heel veel voor oefenen. En soms zit het mee en soms zit het tegen. En dit verhaal gaat dus over Sanne. Jullie weten waar je de boeken kan lenen. De bibliotheek, eigenlijk de mooiste plek voor jullie eiland. Daar zijn natuurlijk heel veel boeken en vast ook veel boeken van mij, dat weet ik. Dus dan kan je daar boeken ook lezen. We gaan even terug naar de opdrachten. Ik laat jullie een plaatje zien. Want ja, boeken zijn niet alleen letters. Boeken zijn ook illustraties, tekeningen. Terug in de geschiedenis. Jullie herkennen dit. Dit zijn een van de alleroudste tekeningen van het eiland. De Indianen hebben rotstekeningen gemaakt en ook
gekerfd in de rotsen, petroglyphen. En ik vind het fantastische tekeningen, want daar kan je alles in zien. En de opdracht is, maak zelf zo'n tekening. Maak een tekening vanuit je eigen fantasie, wat hier misschien op lijkt. En toen dacht ik aan Curaçao en ik was er weer een beetje. En toen moest ik ook eigenlijk naar iets anders denken, namelijk deze hele oude boom. Wie van jullie kent deze boom? De alleroudste boom van Curaçao. Het is een kapokboom, 400 jaar oud. En als ik naar de boom kijk, dan zie ik, dat ga ik eigenlijk niet verklappen. Kijk zelf maar naar die boom. Of verzin een fantasieboom en ga aan tekenen. Ik zie in ieder geval heel veel dieren die in die boom wonen. Nou, dat ga je zelf mee aan de gang. Schrijven, tekenen en vertellen, die horen bij elkaar. Ja, eigenlijk ook luisteren, want als je iets vertelt, is het wel fijn als mensen naar jou luisteren. Dus we doen ook nog een vertelopdracht. En dat is een aanhaakverhaal. En hoe gaat dat nou? Een aanhaakverhaal, dat doen ze al heel lang op jullie eiland. Dus misschien kennen jullie dat al lang hoor. Ik geef een voorbeeld. De hond ligt voor de deur. De deur gaat open. In de opening van de deur staat Lucia. Lucia kijkt in de tuin. In de tuin, nou, dat gaat zo steeds verder. Hebben jullie in de gaten? Dus elke keer herhaal je het laatste woord, het zelfstandig naamwoord, en daar ga je dan weer mee verder. En zo kan je een heel lang verhaal maken. En dat kan natuurlijk ook heel leuk in de klas of in groepjes. Nou, daar kunnen jullie misschien mee aan de gang. Ik vind het een heel mooie manier om te vertellen. Nu heb ik al heel veel verteld. Jullie gaan lekker aan het werk. En ik ga jullie gewoon heel veel succes wensen met schrijven, met lezen, met vertellen. Ook met luisteren, want dat vindt juf natuurlijk ook fijn als jullie naar elkaar luisteren. En ik weet zeker dat jullie een hele fijne Simonban lezer gaan krijgen. Ook de mensen van de bibliotheek heel veel succes, want die werken natuurlijk heel hard. En juf en meesters. En ja, ik hoop heel erg dat we volgend jaar, Henk en ik, weer bij jullie mogen komen. Op bezoek. En dat we jullie zelf mogen begroeten. En ook vooral dat we jullie knuffels mogen geven. En dat jullie elkaar weer knuffels mogen geven. Maar voor op dit moment dus succes op school. Blijf gezond. En nou, heel veel plezier. Even zwaaien. Dag. We zien elkaar weer hoor.